Op dit stuit jaar ik hier een soort stroomliepen gewassen en tjerken en een enkele liep. We zijn hier op het spoor bij Ternaat onder Waadzee. En de kwelder hier achter mij die wordt in kwarten afsletten toch Rijkswaterstaat voor Meesken. Hetzelfde is al gebeurd bij Wierum, maar de kwelder daar. En dat had alles te krijgen, maar hoe het gaat met de vogels op en bij het water. Nou, we zien verschillende rapporten, de staat van de Waddenzee, dat het achteruit gaat. Met breedvogels en trekvogels. En daarvoor is rest nodig. En uit de rapporten komt dat er een soort verstoring plaatsvindt op de kwelders, toch recreatie. En we willen dat graag naar beneden brengen, zodat dat het beter gaat voor de vogels. Rijkswaterstaat is de natuurbeheerder van het genaamde Wiertewaard, inclusief de kwelders. Bij de onlis van Nijeriesdam had je ook verkaam dat de Wierumerkwelder helemaal in zee verdwijnt. Dat gebeurde met heel bedoeld voor die waardnatuur. Maar voor Wierumers die het njogen in je strieden hebben voor het behoud van die kwelder, is het zuiver wel wat zoer dat ze er net meer in maaien. Ja, en nu staan er bootjes bij. Nou, die bootjes, daar hecht ik verder net zo volle waarde aan. Maar we moeten wel met elkaar eigenlijk nog in die kwelder kennen. Op een of andere manier. En het zou mooi zijn dat we dat nog weer van elkaar krijgen. Op het moment is Rijkswaterstaat is wel resoluut en zei geen toegang meer. Maar we hopen toch dat we boeten het broedseizoen, dat we toch wat verruiming krijgen kunnen. De vraag is of die romte er wel is. Boeten het breedseizoen om worden dit soorten van kwelders bij heegwetter een soort broek toch vogels, omdat een soort oren plakken op het water dan onder water staan. Er is zelfs een kans dat Rijkswaterstaat op meer plakken de toegang tot de waardkust beheind. Ze wordt breed zien van wat heeft de natuur nodig en waar kan wat. Daar weet ik nog zien en waar is het logisch, waar is het haalbaar en toepasbaar. Dus ja, er kan meer verwachten worden de komende tijd ten behoeve van de natuur. Rijkswaterstaat komt Ternaat wel wat in de meten. Deze pier naast de kwelder bloed iepen, vakwons die er visjes zwemmen of kuieren willen.